Welkom terug bij de vraag van de week. Deze week, hoe wordt een bestuurder benoemd of ontslagen? Op grond van boek 5, artikel 131, lid 2 van het burgerlijk wetboek wordt een bestuurder benoemd of ontslagen door de vergadering van de Vereniging van Eigenaars. Een bestuurder wordt benoemd met meerderheid van stemmen van de algemene ledenvergadering. Dit is bepaald in het burgerlijk wetboek. Het artikel ziet u hierbij verschijnen in beeld. Een bestuurder kan naast ontslagen of benoemd worden door de algemene ledenvergadering ook ten alle tijde zijn functie neerleggen. In tegenstelling tot alle andere besluiten van de Vereniging van Eigenaren kan dit besluit ten alle tijde genomen worden.